En nu gaan we vooruitkijken naar 2027. Het programma in de Dullard wat hier weer helemaal samengesteld is en klaar ligt. We zijn er hartstikke trots op en vertellen heel graag wat er komen gaat. Monique, begin 2027, waar gaan we mee beginnen? We beginnen met eigenlijk wel een heel bekende. Dat is Songs of Paul McCartney. Oké. Ja, die kent natuurlijk iedereen. Ja, dat zijn de gouden oude. Inderdaad. Ja. Ja. Dus daar was ook vraag naar? Of hoe kom je daar? Toevallig wel. Goed, grappig dat je het vraagt. Ja. Daar had inderdaad iemand genoemd van... waarom kunnen we daar eens niet een avond dan toewijden? Dus bij deze. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. Hope of deliverance, hope of deliverance, hope of deliverance from the darkness that surrounds us. Only my love does it good to me. Oké, dus dat is eigenlijk wel een heel mooi voorbeeld van dat het werkt. Ja. Verzoeknummers Ja. worden dus ook soms ingewilligd. klopt, En dat, ja. dat is heel mooi. We zitten in februari, maar in februari staat er nog wel het een en het ander op het programma. We hebben voor de kinderen natuurlijk ook weer wat. Hè. Mhm. Ieder jaar doen we voor de kinderen ook een aantal voorstellingen. En dit keer hebben we Peter Pan. Wel in het klein. Het is natuurlijk niet de grote musical Peter Pan, maar het is gewoon Peter Pan in het klein. Dus ja, alle kindjes kennen denk ik het verhaal van Peter Pan wel. Dus ja. We moeten de slimme jongens vinden! Ik hoop dat alles goed met ze is. Hey, vissenkoppen! Hou maar op met verstoppertje spelen! Vreemd, hè? Kom dan, bangerikken! Michael! Hallo allemaal! Ja, ze zijn terug! Hey Peter, wat gaan we vandaag doen? Gewoon lekker genieten Ja. voor de Ja. kleintjes. Ja. En dus ook in de theaterzaal. Ook in denk de ik. theaterzaal, ja, zeker. Dat is weer een aanrader. We springen gelijk al naar maart. Ja. De winter zit er dan weer al bijna op, of ongeveer wel al op. Wat heb je in maart? In maart hebben we, dat is ook weer eentje die door veel mensen is gevraagd. Ik kende ze zelf ook al. Die had op Instagram gezien en vond ze zelf heel grappig. En dat is Esther van de Voort. Esther van de Voort is ook een cabaretier. En ze komt met de voorstelling Mama is boos. En het gaat eigenlijk over alledaagse dingen die je meemaakt. Niet per se alleen als moeder, maar gewoon als iedereen, zeg maar. En daar maakt ze dan eigenlijk grappen over en heel herkenbaar. Oké. Dus, Het gaat over het leven. Over het leven, over WhatsApp-groepjes, de duimpjes, de groene vinkjes, weet je wel. Allemaal Ja, dat soort dingetjes. ja. Waar heel veel mensen zich aan ergeren, maar niemand die spreekt het uit. Nee, oké, maar wel Ja. allemaal dingen die wij ook Die gewoon heel allemaal kennen. herkenbaar zijn, heel herkenbaar. absoluut. Ja. Dus zij is ontzettend grappig. Ze heeft hele leuke stukjes die ze gaat doen. Dat is niet bij hockey. Nee, bij hockey moet je zeggen... Hup, meisjes! En je mag ook niet zeggen schieten! Doen ze helemaal niet. Je moet zeggen push! Ja. Wist je niet, hè? De eerstvolgende wedstrijd, jongen, ik stond ook langs het veld. Ik denk, nou, kom op, hè, je kan dit liefde voor je dochter gewoon doen. Ik sta langs het veld, ik roep echt de juiste dingen. Hè. Ik roep, hup, meisjes, push! En ik riep, als je scoort, krijg je een pony! Ja. Kan ik makkelijk zeggen, die van mij scoort toch niet. Nou, super. En Ja. een lekker luchtige toon. Ja, zeker. Ja. Heerlijk. En dan wordt er gegoocheld. Ja, dat is Steven Kazan. Die is natuurlijk al eerder in de Dullard geweest. 4 jaar geleden, denk ik. Of 5 jaar misschien wel, ik weet het niet precies meer. En die heeft natuurlijk weer een nieuwe show. Hoe dan, heet de show. Dus ik denk dat hij ons weer gaat verbazen met allerlei goocheltrucs. Oké, zit hij op hetzelfde niveau als zijn vader? Of, Hij is vooral erg grappig erbij. Oké, Ja, oh. hij kan ook nog... Ja, hij doet het... Dat is een mooie hij toevoeging. maakt, hij maakt er echt een show van, zeg maar. Oké. Dus ook voor het hele gezin. Dus dat is wel leuk. Een leuk familieuitje. I
Abracadabra, op weg naar de trein. Maar eerst tover ik mezelf naar het Rembrandtplein. Er komt een dame aangelopen, ze is wonderschoon. Ze vraagt, ben je Hans? Ik ben zijn zoon. We dansen en we chansen en we blijven maar staren. Voel me net als Slot, maar zonder wapperende haren. Ze kijkt me aan en zegt, mag ik je wat vragen? Tuurlijk mag je dat. Wil je mij nog midden zeggen? Helemaal verbaasd en compleet in de man. Met een lach op haar gezicht van, hoe doe je dat dan? Ik zeg, sorry meisje, maar dat kan ik je niet vertellen. Maar als je het echt wil weten, ja, dan moet je mijn vader maar bellen. Huh? Het is niet alleen verbazen, maar ook lachen. Juist, ja, nou, inderdaad. Dat wordt een heerlijk avondje. Middagje. Goed tijd zeg. Ja. Automatisch ga je uit van het avondje, maar dit is een middagvoorstelling. Ja, klopt. Ja, mooi. Steven Kazan. Dan krijgen we, vertel eens iets over Marieke de Bruin. Ja, Marieke de Bruin is een violiste. En zij gaat de Matthäus Passion uitleggen. Wat dat eigenlijk betekent is dat heel veel mensen gaan er natuurlijk rond de paastijd daar naartoe. Maar niet veel mensen kennen de achtergrond achter de muziek van Bach. En zij gaat de muziek spelen, dus het wordt natuurlijk ook luisteren en genieten van de muziek. Maar zij doet ook de uitleg erbij van hoe is dit nou tot stand gekomen. En dan kunnen we dan ook live muziek verwachten? Ja, zij gaat zelf spelen, dus Okay. heel knap, heel mooi kan zij dat. Dus dat Ja. is wel echt de moeite. En het is ook heel interessant, want veel mensen gaan natuurlijk gewoon kijken, die luisteren naar de muziek, maar ze weten de achtergrond niet. Mijn alles, mijn ik, mijn onsterfelijke geliefde. Oh, ik hoor van heel veel mensen, er komen heel veel emoties bij die muziek. Ja, En zoveel mensen die zo enthousiast zijn over de Matthäus Passion. ja, klopt. En dan is dit... Ja, en zij geeft zelf aan dat ze zelf altijd emotioneel wordt tijdens de show. Door de muziek ook. En de gedachten achter de muziek ook. Ja, dus de fans van de Matthäus, die moeten dit meemaken. Ja, en misschien de mensen die nog geen fan zijn, misschien is het wel dat je het Een beter opstapje. begrijpt. Ja. Speciaal hoor. Ja. En dat komt gewoon aan de deur. Ja. Super. Dan zitten we inmiddels al half april. Wat kun je vertellen over Second Sight? Second Sight, ja, dat klinkt dat je denkt, wat gaat dit zijn? Maar dat is eigenlijk een ode aan Pink Floyd. Dat is een coverbandje. Ze komen hier uit Zeeuws-Vlaanderen, uit Stad van Gent. Ze spelen al 40 jaar samen, dus ze zijn goed op elkaar ingespeeld, zeg maar. En ze gaan een ode aan Pink Floyd brengen. Dus het is de muziek van Pink Floyd. Your lips move, but I can't hear what they say. When I was a child, I had a fever. My head felt just like two balloons. You've got a feeling once again. I can't explain, I will not understand. Dus de liefhebbers van Pink Floyd, die mogen er niet missen. Zeker. Nee, het is geen tributeband. Dat wil ik er wel bij vermelden. Ja. Maar het is echt een ode aan Pink Floyd. Ja. Maar wel een plaatselijke talent. Ja, zeker. Ja, super. Ja. Nou, we zijn weer al een stukje verder op weg. Dan zitten we... we zijn denk ik Betty Loa. Ja, Betty Loa die komt nog voor de coverband van Pink Floyd. Betty Loa, dat is eigenlijk een mevrouw die geadopteerd is vroeger en die het niet goed heeft gehad in het gezin waar ze heeft gezeten. Zij heeft daar ook een boek al over geschreven, Mam, ik kan niet meer. Dus voor de mensen die van boeken houden, die zullen dit misschien wel kennen als bekende titel. En zij heeft daar nu dus ook een theatercollege van gemaakt. En dat heet Wat Niemand Zag. Dus het gaat eigenlijk over het leven wat waarschijnlijk veel mensen meemaken achter de deuren van het huis, zeg maar. Dus wat er gebeurt en wat niemand ziet. Ik denk, het moet gewoon goed zijn. Het moet kloppen. En omdat je hebt hier zo lang van gedroomd van dit moment, dan moet het gewoon op de juiste plek vallen, zeg maar. Op de puzzel op de juiste plek. En ik geloof dat ik dat kan. Ik geloof ook dat ik het ga doen, maar je voelt toch die verantwoording voor je publiek, zeg maar. Maar ik moet tegelijkertijd ook gewoon genieten. Want
deze mensen komen wel van mij. Ze willen me nu horen en zien waar ze het vroeger niet konden misschien. Dus het is iets heel moois, ook iets helends. Maar ook gewoon heel spannend. Maar iemand zei me ooit, als het niet je droom was, dan had je geen zenuwen. Oké, maar het is echt helemaal haar persoonlijke verhaal. Het is haar verhaal, maar het zal heel herkenbaar zijn voor veel mensen of uit het nieuws of wat dan ook. Ja. Ja. En is er dan ook nog ruimte om na te praten? Ja, Want ik kan me voorstellen dat dat ook wel wat klopt. oplevert. Ja, het is een heel emotionele voorstelling. Mensen gaan daar nog lang over nadenken en over napraten. Dus dat kan inderdaad ook. Ja. Oké, dus contact met Betsy zelf, zeker. dat is zeker kan die mogelijk. avond. Ja, Ja, dat maakt het eigenlijk nog mooier. ja inderdaad. Ja, absoluut. God, dan zitten we al in mei. Wat heb je op Cabin Crew staan? Ja, we hebben natuurlijk net als vandaag ook in mei volgend jaar weer een programmapresentatie. Ja. Dat doen we weer op dezelfde manier als nu. Dus we presenteren ons programma en daarna maken we er nog een klein feestje van. En dan hebben we Cabin Crew. Cabin Crew is ook een lokale band. Ik denk dat veel mensen hem wel kennen. En zij spelen allerlei covers, meezingers. Het wordt gegarandeerd feest. Oké, dus dat is swingen. Ja. En het zijn jonge mannen? Of, Ja, nou ja, jonge mannen. Zeker. Het zijn hele Maak jonge niet mannen. die fout. Het zijn jonge mannen hier uit de buurt en die maken er gewoon een een feestje feest van, van. ja. Ja, dus dat is volgend jaar na onze programmapresentatie. Helemaal bruisend. Ja, inderdaad. Hartstikke leuk. Maar toch hebben we nog wat zaken openstaan. Want vertel eens iets over eind mei. Dan hebben we nog één hele leuke voorstelling voor kinderen. En dat is Juf Roos. En Juf Roos kent iedereen natuurlijk van de televisie. En heel bekend onder de kindjes. En dat vinden ze allemaal heel lief en heel leuk. We hebben dan ook 2 voorstellingen die dag. Omdat we denken dat daar heel veel mensen op af gaan komen met kinderen. Dus Juf Roos is heel populair. Juf Roos is heel populair, ja, inderdaad. Hallo allemaal, welkom in mijn molentje. Hier zing ik de leukste liedjes. De allerleukste liedjes, samen met mij. Ja, samen met jou Gijs. Kijk je mee? De deuren van de bus gaan open en dicht, open en dicht, open en dicht. Pierend Botje ging uitvaren met zijn scheepje naar Zuid-Laren. Olifantje in het bos, laat je mama... Jeetje, wat een prachtig programma. En dat is nu dus echt allemaal al vastgelegd en mensen kunnen er naar uitkijken. Ja, inderdaad. Nou, we kijken er naar uit om deze hele mooie voorstellingen allemaal weer voorbij te zien komen en mee te maken. Ik hoop u ook te zien tijdens een van de voorstellingen en weet de Dullard te vinden voor het mooie programma. Dank jullie wel.